1, 2, 3, zo ik uit een wals. 4, 5, 6, het is een dans. 7, 8, 9, een dans wel verleefd. 10 doen we niet aan met. We beginnen weer van voor. 1, 2, 3, 18 leefste wordt is dans. 4, 5, 6, is de leefde is, dan krijgst u een kans. 7, 8, 9, maak het door het dans. Bij 10 gaan weer stoppen en beginnen weer voorom. 1, 2, 3, doekt hij aan op de handen zien heupen. 4, 5, 6, doe rustig aan met de voetjes. 7, 8, 9, dat is nog begin van een wals. Verleef zien beet zeker hulp, kort op elkaars heupen, dat gaat goed. 1, 2, 3, een poen deed geen pijn. 4, 5, 6, let op de vuistjes op de vloer. 7, 8, 9, trap er niet op alsjeblieft. 1, 2, 3, luister naar de Monica. 4, 5, 6, zing gerust met. 7, 8, 9, een poen deed geen pijn. 10 is te veel, 2 is gezelschap. 1, 2, 3, de trommel geeft voor tempo om. 4, 5, 6, eine drinken kennen eens het laden. 7, 8, 9, dans me lekker door. Een lekker wilske op zien tiet. Een dienstje deed goed. 1, 2, 3, loopt hij aan op de heup. 4, 5, 6, ronddraai je kin nou. 7, 8, 9, tjus wie een mulleke. Dans nog even door. Uw tint is onderweg. 1, 2, 3, vraag de maan met de Monica. 4, 5, 6, om welke is te blief. 7, 8, 9, lekker langzaam net tot met dint. Dinch. 1, 2, 3, zoek hem weer door tot het in. 4, 5, 6, lekker met zijn tweakers. 7,